Nou, zo. Wanneer ga je pensioen? Dus dat is het mooiste toch? Ja. Genieten van de beesten, dat is belangrijk. Wat is mooi als je wat hennen, als je wat kennen hebt. Nee, maar doe je maar naar de sportschool, dan ga ik dat. Zo had elk zijn eigen hobby, hè? En straal ik nog altijd, zie ik wel. Ja. Ik ga er ontzettend van vee, hè? Nou, netjes aan net. Alleen hadden wat fretten van mij. Nou. Weet je nog hoeveel Ierlien wij bij jou west, hè? Ik tank van tolve tredje niet verleen. Ja, ik meen toen ik 65 was. Ik ben nu 28, dus dat zal wel leren of tolve tredje zijn, denk ik. Ja. Maar hoe oud ben je ook? Zo'n 60 jaar. Maar kan je dat allemaal wat volhouden, zo vol beesten, grote werk? Ja, maar je moet dagelijks in het werk blijven, dan valt het aan. Als je er één keer af bent, dan kan dat nooit weer, denk ik. Je moet net vol eten, je moet werken. En toen zijn je al net te volle eten en het werkje. Ja, nou dat is ook zo. Of net te vol eten. Nou ja, met eten. Ach, de beesten moet eerst al eens zetten, ja, daar eet ik nooit. En dan steek ik jongen een sigaar op, als het goed gaat. Zo wijs ben ik dan, als het super goed gaat, nou. Ja. Kip, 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 kip. Het is beter vertoeven met boeven dan te zingen met ouderlingen. Toen ik 50 jaar ben, heb ik het gekregen van een vriend van mij. Die leeft al net meer, maar dat vind ik zo'n mooie spreuk, hè? Wat betekent het? Ja, wat beschuttert, dat moet je zelf bedenken. Ja, wat beschuttert. Er zijn twee kellen van de hele beste kooi uit Amerika. Waar ben ik heel wijs op deze twee kellen. Kom eens. Ja, zolang je het nou doen kan, dan kan je het nou doen en dat is mooi. Ja. Ja, ouder, wat is ouder? De duivel is oud. Ja, oké, maar ja, je wordt er net beter op, dat is een ding wat zeker is. Maar zolang je het nog doen kennen en leuk vinden, mag je doen. Ja. Want hoe oud vielen jou je? 40. 40. Dat zou je vliede keer ik al. Ja. Nou, dan ben ik niks aan minder worden. Dus je bent die tolbetreedje niet in het orde hebben. Nee.